Boekje Die Pret is een boekje wat we 4 jaar geleden op Aruba voor het eerst hebben uitgebracht. En wij zijn daarmee gestart. Ja, bij Santa Rosa ze hebben we vandaag de activiteit. En dat wordt allemaal georganiseerd door Queda Keto. Zij produceren ijs op het eiland, lokaal. En dat doen ze op een hele natuurlijke en gezonde manier. En wij hebben hun gevraagd, wil je iets leuks doen voor de kinderen op Aruba in de zomervakantie? Dat hebben zij opgepakt. Zij hebben zelf met contact opgenomen met Santa Rosa. En hebben deze activiteit georganiseerd. Dus wat er gebeurt, er zijn hier een 30-tal kinderen. En die krijgen vandaag allemaal les over hoe de vruchten groeien. En vervolgens hoe de vruchten worden verwerkt tot ijs. En dat gebeurt hier achter mij. Het boek wordt geproduceerd door Stichting Boekje Die Pret. Wij zijn een non-profit stichting. En wij bestaan uit vrijwilligers. En wij benaderen, wij vragen ondernemers, clubs, cultuurorganisaties. Het maakt eigenlijk niet uit wat op Aruba waarvan wij denken, dat is leuk, die kunnen misschien wel iets organiseren. Dus bijvoorbeeld, er is ook een tour in het ziekenhuis. Je kunt creatief zijn bij School the Art, bij Unoca. Nu is dus Kedo Keta, heeft dat ook opgepakt. Dus wij hebben Kedo Keta gevraagd, wil je iets organiseren? En dan zetten wij het in het boekje. En zo krijgen de kinderen heel veel activiteiten waaraan ze mee kunnen doen in de zomervakantie. We zijn 4 jaar geleden begonnen. In 2021 is het eerste boekje gelanceerd. En vanaf 2022 hebben we alle scholen op Aruba dit boekje uitgereikt. Dus eigenlijk echt letterlijk aan alle kinderen zelf. Dat doen we via de scholen, omdat we dan weten dat we alle kinderen hebben. En daarnaast de kinderen die thuisonderwijs krijgen, die moeten even contact met ons opnemen en dan krijgen ze ook een boekje. Dus dan hebben alle kinderen van 6 tot en met 12, soms 13, het ligt eraan of ze een keertje zijn blijven zitten. Die krijgen een boekje en vervolgens hebben ze hopelijk een leuke zomervakantie. Wij hopen natuurlijk dat ouders ook heel actief zijn en wat met het boekje doen, want wij kunnen het wel aanreiken. Maar uiteindelijk moeten ouders of opa's en oma's of buurvrouw, buurman, die moeten het ook de kinderen vaak eventjes opgeven en naar de locatie brengen. Nou, a ideia é traça o ataque, sowieso nós queremos lá ainda na raça, vooral moet je dan bira mais consciente de que está crescendo na Aruba, nature fruta, nature verdura, não, é bem na nós tem, e para também o aqui que eu passo, que sei, que eu passo para verwerken of produzir de uma maneira que a pode beneficiar de gel e pensar em mostrar nos ice cream, que também nós usa mango, fruta, tudo que eu penso. Ja, a ideia tá echt para me mostrar que tudo costa, hobby koni para bisbar, tudo costa possible, pero de uma boa maneira, que men, you can pôr usar coisas na nossa isla e ponerle de um bom benefício. E essa é a que nós está hobby falta de gel, hobby bem nós pensa de afo, pero nós estamos daqui com que nada mais está passando. É chama que daqui tu precisa wordspell, dus sowieso que daqui tu precisa assim na ducha, tá lá boqueto, pero também nós quer lá gente saco keto diet, então tremenda maneira para comer, para enjoy vida. E vooral barrando de intake de suco, tá algo que é hobby importante met na Aruba, quando está hobby falta de gel, e nós produtos na hora trabalhar com monk fruit, que tudo nabo é benefício para mim com suco, hobby massa bom de carbohydrate, e pensei nós bem que não queda quieto, so dubbelzinnig. Dat espera nós temos nossa full comunidade nós traz, e essa também nós quer brincar peta também todo dia, precisa coisa assim também hobby bonito para parte de gel.